Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Hogwarts Legacy. In deze aflevering gaan we als het goed is Bombarda leren, want daar hebben we de vorige keer de quest eigenlijk voor gedaan. Dus het is eigenlijk de bedoeling dat we nu volgens mij Magical Creatures klas gaan volgen. En ik wou het ondertussen even met jullie over wat dingen hebben, als mijn character er niet doorheen praat. Dit is natuurlijk een soort van longplay wat ik doe. Ja, longplay is niet het goede woord, want het is niet achter elkaar. Maar de game is nu officieel pas 2 dagen uit, maar ik had early access. Maar ik probeer alles achter elkaar te spelen, omdat ik de game gewoon veel te leuk vind. Maar ik wil wel alles opnemen. Alleen, ik denk dat dit de langste serie ooit wordt op Shine Sprites. Want volgens mij zitten we echt nog maar redelijk vroeg in de game. En we zitten al op aflevering 34, geloof ik. Dus het wordt een hele lange serie. Maar ja, zoals ik al vanaf het begin had gezegd, wordt het wel eigenlijk een serie waarvan ik dus die totaal blind speel. Dus ook als ik dingen moet opzoeken. Of alles is gewoon, het is gewoon in real life. Ik doe alles achter elkaar zonder te knippen niks. We doen gewoon alles achter elkaar. Dus dan wordt het even een reminder mocht je dat nog afvragen. We moeten hier naar deze klas een Bombarda te leren. Daar had ik wel zin in. Ik ben er. Ja, goed zo. Oh, een Mooncalf. Die is cute. En een Niffler. Dat is een gare Niffler. Die is blauw. Een vuurwerkdraak? What the fuck? Excellent work today. Class dismissed. Dankjewel. I take it you're ready to learn. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Nice. This spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. Okay. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Nee, dat zou heel jammer zijn. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. Nou, Bombarda geleerd. Holse vlot. Dit is Bombarda. Ja. Well done. Now, let us put it into practice, shall we? Go ahead and try it on the pumpkins. On the pumpkins. Zie jij ergens pumpkins? Oh, hier. Bombarda. Excellent. Boom. Work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. Nice. Oké, we hebben Bombarda geleerd. Nice. Ben ik wel blij mee. Waarom ik er ook een beetje blij mee ben. We waren op een gegeven moment een keer bij een cave. Een mini cave om precies te zijn. Ik weet niet of dat deze was. En zo'n treasure vault. Maar ik wil die treasure vaults afgaan om eigenlijk daar al die honey, nee niet, ik noem ze elke keer honey, maar in ieder geval die juices die je nodig hebt voor Wiggum Wells, eventjes wat te gaan farmen. Want die spannen daar in de buurt en die heb ik hard nodig. Want mijn Wiggum Wells potions zijn bijna op en dat is geen goed teken. Ik heb hem aangezet. Oké, nu kan ik gewoon dit blijven volgen. Oh my lord. What am I to do? En voordat we straks weer gaan proceeden, weet ik dat ik heel veel van die potions nodig heb. Dus vandaar. Ik zie daar wel weer een flying obstacle course. Zullen we kijken? Oeh. Of we die ook kunnen doen? Geen treinen? Nee. I know a Merlin trial when I see one. Nu kijken wat er veranderd is. Good
zie spinnen daar. Boom. Oh, daar zie ik wel iets. Boom. Incendio. Bombarda. Oh. Nice. Dit zag ik. Wat is dit? Daar zal je toch iets mee moeten, zou je zeggen. Ik heb nog even geen idee wat hier moet gebeuren. Oh, fuck. Laten we maar kijken of we naar die cave kunnen gaan. Ik zie daar wel een blok. Daar zal het iets mee te maken hebben, maar ik heb geen idee wat. En dat is vervelend, maar je doet er weinig aan. We moeten naar de cave. De cave is die kant op. Oh. Oh, oh. Kijk, van deze, die Horklump juices, die hebben we echt een aantal nodig. We hebben nu bombarden, dus waarschijnlijk kunnen we deze cave nu clearen. Nog meer Horklumps? Nee, we hebben er nu 4 in ieder geval. This looks intriguing. Volgens mij hadden we hier bombarden zo meteen nodig voor op de vloer. Ja, zie je? Bombarden. Oh, dat was niet hetgene wat we nodig hadden. What the fuck? Wingardium Leviosa. Revelio. Wingardium Leviosa. Oh, what the fuck? Oké. Okay. Nou, nu zijn we weer terug. Dat was niet de bedoeling. Ik hoop dat we het dan gecomplete hebben. Zou die ook van de map afgaan? Dat vraag ik me af. Ja, hij is volgens mij ook van de map af. Dat is goed nieuws. Zullen we dan naar een volgende gaan? Laten we naar die gaan. Oh. Langs Thijs. Oh, dus weer een onderwatercave.
Ik had al een keer een eerder onderwatercave, maar die toen ging het niet helemaal goed. Okay. Revelio. Bombarda. Revelio. Ah. Accio. Revelio. Oké. Okay. Nice. Hebben we ook weer gehad. Ja, die caves die spawnen dan ook van de map. Dat is wel fijn. Hier, dan pakken we die er ook gewoon weer even bij. Misschien dat er ook weer van die honey. Of nee, wat was een van de juice. Oh, ik word echt moe van mezelf dat ik die naam niet kan onthouden. Jesus. Horklomp juice of zoiets. Seems a pleasant enough little place. Ooh, there's a foe. The beast is safe. Aloha Mora. Oeh, deze ziet er anders uit voor mijn gevoel, ja. Difficult. I mean you no harm. Accio. Dan niet. Ik ga niet zoveel moeite doen voor zo'n kutbeest. Ik heb je gered. Als je niet gered wil worden, dan niet. Kijk, die zag ik al net. Die zal... Hey. Wingardium Leviosa. Nice. Okay. This could prove dangerous if I'm not careful. Revelio. Huh.
Revelio. Is geen ander blok of zo. Dat kan ik wel doen. Wacht. Wingardium Leviosa. Leviosa. Bombarda. Incendio. Hoe werkt deze? Nou, hij is wel, of niet? Nee, hij is nog niet van de map af. Dat is irritant, want ik snap hem niet. Revelio. Bombarda. Dat kan nog wel. Dat is misschien nog een idee. Oh, verkeerde knop. Snap het niet. Nou, ik snap deze niet hoor. Revelio. Gaan we naar die ene die heel dichtbij is. Dan kunnen we hier nog wel een keer terugkomen. Kun je gewoon naar binnen? Oh, level 2 lock. Wauw. Bombarda. Incendio. Ook al niks. Verdomme. Daar baal ik wel een beetje van. Kijk, die level 2 lock snap ik wel, dat kan ik gewoon nog niet, want ik heb nog niet al die demiguys dingen gevonden. Ik vind dit wel echt een naadje P.
Yay. Wat is dat? Oeh, ik heb een idee. Lumos. Ah. Nice. Dat was hem nog niet, dus we moeten even kijken of we nog meer glimmende beestjes zien. Ja, daar. Oh nee. Dat was die we net gedaan hebben. Shit. Oh fuck. Ja, zie je, deze hebben we al geactiveerd. Dus ze zouden nog ergens heen moeten zijn. Ik zie hem vanaf hier iets. Zou er nog eens mee moeten doen? Lumos. Nee, blijkbaar niet. Dan zou er hier in de buurt toch nog eentje moeten zijn, denk ik. Hey. Kijk. Lumos. Nu moeten we kijken waar die steen is. Waar vind ik die steen? Dat is de andere steen. Lumos. Waar is die steen? Ah.
Hallo meneer de Steen, waar ben je? Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Hier heb je weer een nieuwe. Lumos. Lumos. Die heb ik al. Zo eentje moet het zijn. Kan iemand mij alsjeblieft vertellen waar die is? Oh, ik zie er daar een. Ja, daar beneden is hij. Oké. Lumos. Kijk, die is helemaal bovenaan, die is nu klaar. Nice. Wingardium Leviosa. Kijk, easy. Twee achter elkaar. Hotse vlot. Nice. Hoe die ene cave werkt, dat weet ik nog steeds niet, maar daar komen we op een later moment wel even terug. We kunnen kijken of we in ieder geval weer wat dingen kunnen maken, wat posters kunnen maken. Naar de Room of Requirement. Goed, ik wil je bedanken voor het kijken van deze aflevering. Vond je dit nou een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog, zie ik je graag bij de volgende keer weer. Adios, amigos.